Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 29 september 2015. Het is het bulletin van 30 september. Het bulletin van woensdag. Ja, dat is mooi. Ik heb weinig tijd, dus hij moet in één keer goed. Ik kan niks over doen. Indonesië heeft afgelopen maandag een amateursatelliet gelanceerd, de Lapan A2 Orari. De satelliet bevindt zich in een baan op 650 kilometer met een omlooptijd van 110 minuten. Ontvangst is alleen mogelijk tussen 30 graden noordenbreedte en 30 graden zuidenbreedte. De satelliet heeft zowel een FM-transponder als APRS aan boord. De bedoeling is dat de transponder na een maand van tests ingeschakeld zal worden. Er bevindt zich ook een camera aan boord voor aardobservatie. Telemetriebaken zit op 435-880 MHz. FM-sprake downlink. Volgens mij heb ik hier de frequentie niet goed genoteerd, want de frequentie van het baken is gelijk aan de uplink. Ik weet zeker dat de uplink op 435-880 zit, dus het baken zal ergens anders zitten. En er is dus een verband ook tussen de uplink en de downlink. Dit gaat helemaal mis. 145-880 en 435-880. Dus het is makkelijk te onthouden. Het APRS-signaal zit op 145-825. Het mocht niet misgaan. De FCC in de Verenigde Staten blundert met het nieuwe systeem voor papierloze zendvergunningen. Gegevens van een aantal examens en vergunningen hadden batchgewijs verwerkt moeten worden, maar dat is niet gebeurd. Het zoeksysteem van het ULS, het Universal Licensing System van de FCC, werkt al vanaf het begin sporadisch. Meer satellietnieuws. We berichten er in de Engelstalige uitzending van afgelopen weekend al over. Kort na de lancering van 19 september van zoveel als 9 amateursatellieten door een Chinese Lange Marsraket is er alweer een nieuwe lancering aangekondigd die plaats zal vinden vanuit de Gobi-woestijn in Binnen Mongolië. Dit keer gaat het om 4 amateursatellieten. China test met nieuwe raketten die nog niet helemaal uitontwikkeld zijn. Het lijkt erop dat er redelijk standaard amateursatellieten met die raketten meegaan. De 4 nieuwe satellieten bevatten geen transponders, maar alleen telemetrie-signalen. De gegevens daarvan zullen worden gepubliceerd zodat ze door amateurs kunnen worden opgevangen. Ook zullen er andere zaken aanwezig zijn, zoals experimenten met GPS en een videocamera. De belangrijkste downlink-frequenties zitten op 435 MHz, maar er kunnen ook downlinks op 2 meter in zitten. Hopelijk wat gelukkiger gekozen dan de vorige keer. De Nederlandse overheid gaat het gebruik van de open standaard voor Office sneller invoeren. Het ODF-formaat moet binnenkort bij de overheid de XLS en DOC-files van Microsoft gaan vervangen. Volgens de opstellers van het formaat, gebaseerd op onder andere zipcompressie, is het systeem niet alleen flexibeler en efficiënter, maar ook toekomstgerichter. De beslissing om ODF versneld uit te rollen is tijdens het 11e ODF Plugfest in Den Haag genomen, waar een groep internationale ontwikkelaars, EU-beleidsmedewerkers, digitale archivarissen, academici en andere deskundigen rondom het thema ODF bijeenkwam, zo is via een persbericht bekendgemaakt. Als de voorspellingen kloppen, krijgen we vanaf morgenavond te maken met flinke atmosferische storingen. Nou ja, voor amateurs zijn dat condities, maar zo schrijft de website radio-tv-nederland.nl. Op de analoge FM-band zou dit kunnen leiden tot zeer slechte ontvangst van Nederlandse zenders. Voor DAB en Digitenne zal dit leiden tot complete uitval van de Nederlandse zenders. Aan de andere kant kan het leuk zijn, omdat de kans heel groot is om dan zenders uit Engeland, Noord-Duitsland en Denemarken te kunnen ontvangen, omdat het gebied zich in het noorden van ons land bevindt. Deze storingen zullen zeker tot en met 2 oktober gaan duren. With over 220 people dead and a path of destruction hundreds of miles long, survivors of the Alabama tornadoes found themselves in whole cities without power, telephones, internet, cell phones, or other ways to communicate. And who is there to help in this devastation? The amateur radio operators. Ham radio people are providing communications between shelters, relief centers, emergency operations centers, search and rescue groups, and a host of relief organizations as they respond to the crisis. In the days to come, more hams will arrive from around the country to be assigned where they're needed most. These unpaid volunteers are using their radio skills to get critical voice and digital messages through. When other systems go down or are overwhelmed, ham radio people using modern equipment still are reliable like they always have been.